met weegschaal? Het is een alarmklok, weet ik veel. Een of andere timer. Ik ga iets heel raars zeggen, maar ik denk dat het een vaginale thermometer is. Wat? Het zal iets met vrouwen te maken hebben, denk ik, maar ik zou niet weten wat. Help me nou! Ah, een vibrerende alarmklok. Waar kan ik dit kopen? Alles beter dan een gewone alarmklok, zou ik zeggen. Zit je dan de hele nacht in? Oké. Okay. Gewoon een dildo? Ja, een tweezijdige dildo of een gemuteerde banaan. Nou, zal ik dat als een verrassing houden? Dit is een of andere vibratorachtig ding. Oh, je kan deze denk ik zo buigen in de vorm die je wil. Oh nee, je kan je banaan erin doen. Nee, dit geef ik niet aan mijn dochter mee. Nou, het lijkt op een mascara roller. Maar dat is het natuurlijk niet. Dat zal ook wel een soort van inbrengtoestandje zijn. Dit moet dan op mascara lijken, zodat je hem in je handtasje kan verstoppen, maar eigenlijk... Mascara? Ja, mascara. Een vibrator. Nou ja, dat gaat nou ja, mascara als vibrator. Stuur me het linkje even door. Hij zit in mijn tas mee. Precies, deze gaat... is geen buttplug. Ik dacht eerst dat het een stimulator iets was. Gewoon, als je de fles rode wijn niet volledig op hebt gedronken. Hier kun je lekker op gaan zitten, denk ik, lijkt mij. Is dit voor in je billetje? Ja, een buttplug. Ja. Oh, misschien is dit een soort van opblaaspop, maar dan alleen de vagina gedeelte. Ja, precies, zo'n flashlight. Dit is een hondenkong, dit is speelgoed voor een hond. Ja. Heb je thuis? Ja. Oh, hier zitten snoepjes in voor honden. Een hondenspeeltje. Kan ook als buttplug gebruikt worden. Het zou een krultang kunnen zijn, maar het zou ook wat anders kunnen zijn. Een verwisselbare... genotsknots. Zo'n krultang heb ik ook, maar ik heb alleen Dini. Is dat lekker? Dat is niet voor je haar, toch? Ja, ik denk dat dit een krultang is. Ja, dit is krultang. Een krultang! Dat is nieuw, het is toch een krultang. Dag boulevard! Bedankt hè!